Zeg bakkertje, zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er allemaal broodjes van en koekjes er zoveel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere broodjes van en koekjes er zoveel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere broodjes van en koekjes er veel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere broodjes van en slakjes er zoveel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere pepernoten van en koekjes er zoveel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere pannenkoeken van en koekjes er zoveel. Zeg bakkertje, wat doe jij met dat meel? Ik maak er lekkere paashazen van en koekjes er zoveel. Daar komt Hollebolle Gijs eraan met zijn hollebolle wagen. Heb je wel gehoord van Hollebolle Gijs met zijn hollebolle wagen? Hij kon van zijn leven niet slapen. Hij at een koe en een kalf en een heel paard half. En een stier, en 7 vaten bier. En een kerk vol met schapen. En toch kon Hollebolle Gijs van de honger niet slapen, maar hij rolde van plezier, tierenlierenlier. Hij rolde van plezier, tierenlierenlier. En Hollebolle Gijs had toch zo'n honger, zo'n honger. Maar plotseling... ik ruik mensenvlees. Kom maar hier met dat mensenvlees, hap. En hij rolde van plezier, tierenlierenlier. Hij rolde van plezier, tierenlierenlier. Dat was lekker mensenvlees. En nu zou ik ook nog wel een kindje lusten. En als Hollebolle Gijs dan helemaal genoeg heeft gehad, dan mag het mens zijn handen lekker aflikken. En als er nog heel veel deeg aan zit, dan wil Hollebolle Gijs dat misschien nog wel hebben. Zo, dat was lekker. En hij rolde van plezier, tierenlierenlier. Hij rolde van plezier,